Wel, Marius, vandaag is August de 5e, 2020. En weet je wat vandaag is? Eerstelijk, ik ben dankbaar dat ik wat is opgewaakt. God dankbaar. En we gaan hier bij Struckland als vandaag wat ze naam Kringeldag. Die is Kringel. Een Tag für Kringel. Viele mensen kennen dat, viele mensen kennen dat niet. Er zijn zo'n mensen wat die merken. Ze schijnen Kringel merken. Vandaag wil ik Kringel merken. En ik had het nog helemaal gedaan. Ik heb mijn mama meer schijnen het recept. En wanneer dit stikboek ja vaak ja kan krijgen met dan krijg iemand die boom bloß met erstellen, een beetje warm haben, bloß voor verder weg en mutig wieder. Hier van Struckland, nu werden we kringel merken. Ik wil niet weten wat de maak is, dat is zeer einfach. Dat is meer zo einfach als bloß uit het venster uitchecken. Zo, hier, nu wil ik dat wezen. Dankzij. Woehoe! Oké. Hier brauchen wir 2,5 Köffel Butter. Dos vasos y medio de mantequilla, 2,5 cups butter. 3 vasos de leche, 3 Köffel Milch. 3 cups milk. 4 vasos de agua, 4 cups water, 5 Köffel Butter. 2 eetlepel salt. 2 cucharas de sal. 2 tablespoons salt. En dan hier hebben we de heef. Dat is 3 eetlepel heef. 3 tablespoons yeast. 3 cucharas de levadura instantánea. Dat is instant yeast. Zo'n heef wat de boezig opgekomen heeft. En daar willen we afhangen. Dankzij. Oké, dan wat we aan doen is dan dat we hier dit is warm met water. Agua tibia. Warm water. En kliep het water aan. En dan kliep als je deeg. Dus staat. En dan doen we dat zij hier in de step. Ja. Ja, klaar de step. Ja, en dan doen we de heef mank. La levadura. Die yeast. Oké, dan doen we dat zij hier. Klaar de staat. Doen we de zout er nog man. Wow, de staat fijn hier. Wow. En dan doen we de melk te man. Ja. Wow, de staat. Dat even je water. Okay. En dan de butter, die wil we eerst smelten, dan wil we de butter erop maken. Dankzij. Oké, dan doen we er nog 2,5 Köffel butter maken. Hebben we in de smak opgesmolten. Dat is dat, 2,5 kraakt is dat. Ja. En dan willen we afhangen deeg te maken. Dan doen we hier bij ons allemaal deegmank, meelmank. Ja, en dan gaan we aan de serveren. En wat we een zeer fijn deeg hebben. Dat staat en dan, ja, kraakt is dat, wat we een fijn deeg hebben, ja. Ja, zo is dat. En een beetje meer, Wat dat is een fijn deeg te geven, ja. Dat wordt van jou bij zeer fijn een kringel geven. Kraakt is dat, ja. Wil je dat weten, want we voor zijn met den deeg. Ja, de deeg die vangt dan helemaal dikker te worden en dan bloos helemaal een beetje meer. Hier is dit beetje meer meelmank en helemaal een beetje meer en dan wordt het gewoon stik wordt. En dan wordt hij nog vangt te kneden, door kijk hem dat. Nu vangt hij nog er nu, dat stift nog maar een beetje, maar dat is oké. Zie, dan wordt een beetje stort en dan. Ik laat er wat van der zeer fijne deeg geven. Dus er staat immer meer wat een fijne deeg heeft. Ik wil je toch nog eenmaal wezen. Dan, nu is er wat door, want merkt je zeker dat je de vingernail schmakkerijn zijn en niks te bebarkt. Schmakkerijn heen, dat is een dokter. En dan vangen we aan met de heen door mijn gram te schaffen. Dat gaat nog een beetje schoon. Je hebt me veel schijn als we in een voer liggen en een starter aanzaten. Dat is wat ik veel werk deed en dat ging me niks schijn. Dit was dat.
Dan hebben we helgedag, meer dan normaal. Want nu existeert allemaal een beetje meer meel, dan daar hier, maar een fijne deegje. En daar wil we kringeltjes smerken. Kijk je maar daar, dat vangt ons heel fijn. Allemaal meer, maar een fijne deegje. Zo, dankzij. Meer dan normaal. Nu hebben we hier zo lang deeg, manche scherpen, manche kneed. Schändlich fijne deeg. Nu, mijn deeg die heb ik maar genomen. Van daar wordt een trinkje aan. Dit is het trinkje. Nu wou we den loten zo lang, wat ze aan de resten ruwen, wat is ik verdobbeld heb. Ik weet niet, dat wordt hier vielleicht even heen, want je schrijft dat zo bij. En we gaan, nu hebben we den deeg zo smakelijk, een fijne, weke deeg, ik wil. Nu kan hij hier met ruwen voor een halve stunde wel zijn en dan wel we kringel maken. Dankzij. Dan wat je dan doen is, dan neem je een beetje meel en dan doe je dat hier een klein beetje even trinkje even streen. Zo staat, even dik. En dan neem je een handdoek wat er zo mooi rein is en dan doe je den bespreiden, dat trinkje kan fijn ruwen, waar den warm has uit dat de gaan kan. En dan den tijd waar we swinerie opnemen en dan wel we kringel maken. Dankzij. Hoppa, nu kijk je mal trinkje aan steeg hier. Der zit hier zo gemütlich am Sonnenschein. Weet is van wie op een stol zitten en zoetknagen. Nach einmal steckt 15 Minuten, der hat nu al eine halbe Stunde hier, könnte sich sagen. Vielleicht noch einmal steckt 15 Minuten und dann will ich trinken, ja. Dankeschön. Aber nu kijk je mal trinken. Der hat sich gebetet, mit das Erg. Nu werden wir diesen Schmarken dicht. Den Doel punchen, das dort. En dan, nu wel we kringel maken. Oh ja, check je maar dat zo beginnen dicht. Oh, dat. Oké, zij ja fijn, nu gaan we dicht maken. Oké, dan word je maar weten waar ik kringel maak. Dit is een beetje anders dan wat we gewend zijn. Nemen we zo'n beetje dicht. Dan rollen we dat uit, een beetje zo'n slang. Dat is kraak zo staat en dan doen we dat. Door ze staat en dan doen we dit door zo staat aan. En dan wat we de ploet komt, ze staat vol aan. En dan laten we die gaan. Kraak ze staat. Zo, kijk maar dat. En dan wat we dan doen. Dat is niet zo stroom en verduwd, dus de andere kringel wegpakt. Maar wat we dan doen. Dan nemen we deze dingetjes en dan doen we die schrots met massen tot van eerst snijden. Door krijgt ze start en dan laten we die gaan, want dan gaan die fijn op. Dat kan wonderen, waar die smaak opgaan. Dat is anders als wat we gewend zijn, maar kijk maar daar, ik wil niet dat weten waar het zit van dichtbij, want we die gaan met al een beetje eigen snijden. Zo staat ze het dan. Dit zijn dan Strukland. Kringel. Maar ik leid dat wat zeer schijn smaken. Wein wiesen laat dat wanneer goed zijn. Dankzij. Ja, je mag wonderen wat dit is. Dit is een Strukland. Kringel. Die zit niks als wat we gewend zijn, maar ik wil niet eindelijk zijn. Die smaken maar zeer schijn. Nu heb ik een wezen. Dankzij. Wel, hallo. Dan is je dan nu vast appetit. We hebben hier nu Strukland kringel. En ik wil bezien dat ik wil dankbaar zijn dat we wat zo te eten hebben. En hier hebben we nog een beetje butter. We hebben hier een beetje butter opsmeren op onze Strukland kringel. Een beetje zout en zout. Nu willen we dit moeten smaken. Er zit niks als wat je gewend zijn. Maar wel moet zijn. Oh, we zijn knusprig van de bitterkant. Dat wordt me vrij, maar een dag wel vast bij weer. Deze smaken bloos zeer schijn. En een beetje koffie. Koffie kan batten met smolt. Ik wil zeggen,
Stricklands Schrängel. Das macht einen Schein. Der mag vielleicht nicht das Beste looten, aber das macht einen Schein. Merkt ihr auch. Dankeschön. Sei der Schein.